Hoi allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Ik heb echt ontzettend vaak de vraag gekregen hoe ik nou mijn lintjes of rosetten heb opgehangen. En ook hoe ik aan de rekken hier achter mij kom, dus waar ik die vandaan heb. En daarom leek het me leuk om een soort video te maken hoe je een soort paardendetails in je kamer kan verwerken of je lintjes dus kan ophangen. Dus gewoon een soort kamerdecoratievideo, maar dan een beetje paardgerelateerd. Dus ben je nou benieuwd? Blijf dan zeker kijken. Laten we nou maar beginnen bij deze rekken. Ik heb dus heel erg vaak de vraag gekregen waar ik deze nou heb gekocht. Ik heb deze gekocht bij de Xenos. En het leuke aan deze rekken vind ik dat ze dus niet die standaard vierkantjes hebben die je heel erg vaak terug ziet komen. Maar deze hebben een soort driehoekjes. Ik heb er twee aangeschaft in het wit en die heb ik dus naast elkaar gehangen. En bij deze rekken zaten ook al wasknepertjes geleverd, dus dan kan je allemaal dingen ophangen. Ik heb dus foto's van mij en Dance, nog een foto van mij en Buddy. Ik heb een aantal quotes en ook nog een tekening digitaal van Dance die ik van iemand heb gekregen. Dus zo heb ik verschillende dingetjes opgehangen en dat ziet er gewoon heel erg leuk uit. En om het nog wat leuker te maken heb ik aan de bovenkant nog een soort lichtballen opgehangen. Deze heten Happy Lights en die zijn gewoon met een kastje met batterijen erin aan en uit te zetten. En omdat de rekken dus tegen de muur aan hangen, heb ik het snoer van die lichtballen gewoon een beetje ertussen gedaan, zodat het blijft hangen. En het ziet er gewoon heel erg leuk uit als die lichtballen aan zijn. Het is natuurlijk ook heel erg leuk om in je kamer een lightbox neer te zetten met bijvoorbeeld de naam van je favoriete paard of pony of misschien wel je eigen paard of pony. Ik vind het altijd zo'n leuk effect geven, helemaal als je hem aanzet. Het ziet er gewoon heel erg gezellig uit. Je kan ook gewoon elke keer de tekst wisselen, want er zitten allemaal losse lettertjes bij. En ik heb dus nu op de lightbox mijn eigen naam staan en dan daaronder een hartje, Dance, Fever en nog een hartje. En ik heb hem echt heel erg vaak aan omdat het er gewoon gezellig uitziet in je kamer. Dus dat is ook ontzettend leuk om in je kamer hier te zetten. Dan komen we bij misschien wel de meest gestelde vraag. En dat is, hoe heb ik mijn rosetten zo opgehangen? Ik zal er eventjes een aantal afhalen, zodat jullie goed kunnen zien hoe ik het heb opgehangen en wat hier nou onder zit. Ik heb eventjes een aantal linten eraf gehaald, zodat jullie kunnen zien wat eronder zit. Er zit dus een heel groot rek onder met allemaal hele kleine vierkantjes. En daaraan kan je dan het lintje vastmaken. Aan de achterkant van elk lintje zit altijd zo'n clip. Daarmee kan je hem dus ook vastmaken aan het hoofdstel of bijvoorbeeld aan je laars als je de ereronde gaat rijden. Maar die passen dus ook perfect aan dit rek. En ik ben helemaal bovenaan begonnen. Dat is ook het handigste om te doen, zodat je elke keer hem eroverheen kan hangen. Want je hebt natuurlijk altijd die linten eraan. En dan kan je het lintje eroverheen hangen, zodat het lange lint dan eronder komt te zitten. En dan kan je ze allemaal over elkaar heen hangen. En zie je dus eigenlijk alleen maar het bovenste stukje. Ik begon met alles op kleur te hangen. Dus ik heb helemaal bovenaan de oranje, dan de rode en dan zouden eigenlijk de witte komen. Maar als je elke keer bovenaan moet beginnen met het eraf halen, als je weer een oranje hebt gewonnen en dan de rode naar onder moet verplaatsen, is heel erg veel werk. Dus in het begin deed ik dat wel, maar nu uiteindelijk heb ik ze ook gewoon een aantal oranje nog eronder gehangen. Dat vond ik er eigenlijk ook wel leuk uitzien, gewoon een beetje kleuren door elkaar. Het ziet er gewoon ontzettend leuk uit als je al je lintjes zo hebt opgehangen. En wat ik dan dus doe, dan heb ik hier zo dat pinnetje. En dan doe ik hem gewoon door het rek heen en schuif ik hem naar beneden. En dan hangt hij hier tussen. En dan komen dus die andere stukken lint, die lange, van diegene die erboven hangt, die komen dan gewoon eronder. En zo hang je het dan alsmaar naar beneden verder op. En helemaal onderaan, op het laatste rijtje, heb ik mijn medailles hangen. Hier zo hangen dus mijn medailles. En ik zal jullie nu eventjes laten zien hoe ik deze heb vastgemaakt. Nou, je hebt dus zo de medaille. En dan heb je het gat. Dan doe je hem er doorheen, van voren naar achter. Dan heb je hier
heb je de lus. Dan pak je de medaille. Die doe je door het lusje heen. En dan trek je hem aan. En dan zit hij al vast. Ik heb ze allemaal op dezelfde manier gedaan. Zodat je dus allemaal aan de voorkant nog dat stukje eroverheen hebt. En uiteindelijk zitten ze dan allemaal mooi vast. En hebben ze allemaal aan de onderkant van het rek hangen. Het is ook altijd heel erg leuk om een foto met je favoriete paard of pony in je kamer neer te zetten. Dit is echt mijn favoriete foto van mij en Buddy samen. We hadden een training van Merel Blom, een cross training. En tijdens die dag was er ook een hele goede fotograaf aanwezig. We sprongen als laatste nog over deze hele hoge heg. En hij maakte echt een ontzettend mooie foto daarvan. Dus die heb ik gelijk op heel erg groot formaat besteld. Met een mooie lijst eromheen. En die staat dus op mijn kast in mijn kamer. Hij is zo groot dat als je in mijn kamer bent dat je er wel even naar moet kijken. Echt ontzettend gaaf. En daaromheen heb ik nog wat versiezels neergezet om het gewoon nog wat leuker te maken. Hier heb ik dus een kaars staan met roze steentjes erin. Omdat mijn hele kamer een beetje met roze en grijs tinten is. Hier heb ik dan nog een spaarvarken staan. Die heb ik gewoon een keer gekregen. En dat vond ik wel leuk omdat het roze dan weer een beetje terugkomt. Ik heb hier nog een R staan met ook lichtjes erin op batterijen. En nog een slijgpaardje. Dit is toevallig een slijgpaardje die helemaal dance nageschilderd is. Die heb ik van een fan gekregen op het Paarden YouTubers Live Event. Maar het is natuurlijk ook heel erg leuk om een slijgpaardje te kopen die echt op je favoriete pony of misschien wel op je eigen paard of pony lijkt. En die er dan gewoon bij te zetten of ergens in je kamer neer te zetten. Gewoon als nog een extra leuk paardendetail. Dat was hem dan alweer. Ik hoop dat jullie dit een leuke en interessante video vonden. Vergeet zeker niet dat blauw duimpje omhoog te doen. Mocht je nog niet geabonneerd zijn op mijn kanaal, doe dat dan eventjes hieronder. Dat zou ik heel erg leuk vinden. En mocht je nou aan de hand van deze video ook zoiets op je kamer gaan doen of neerzetten, of misschien heb je dat al, stuur het dan zeker eventjes naar me toe op Instagram. Dat vind ik heel erg leuk om te zien. Hopelijk tot de volgende keer weer en bedankt voor het kijken naar deze video. Doei! Ik moet natuurlijk ook nog eventjes de winnaar bekendmaken van de Bukas winactie, van de transportbeschermers en de competition cooler. Ik heb echt ontzettend veel lieve en leuke reacties gehad. Maar uiteindelijk is de winnaar geworden Jade Koster. Stuur me eventjes een DM op Instagram of een mailtje naar mijn e-mailadres. Die staan hieronder in het linkje. En dan nemen we verder contact op. De rest heel erg bedankt allemaal voor het meedoen. En hou mijn kanaal zeker weten in de gaten. Want binnenkort zullen er nog meer leuke winacties volgen.